Het ministerie van LVV zal maatregelen treffen om de voedselzekerheid en voedselveiligheid te garanderen. Vanwege de coronacrisis is er een minder vlot verloop bij de import van goederen. Het stopzetten van het personenverkeer is ook van invloed geweest op het goederenverkeer. Vracht per se heeft evenwel normaal voortgang gevonden. Het ministerie van LVV heeft 11 maatregelen geformuleerd voor de garantie van de lokale voedselvoorziening en ter stimulering van de productie. Enkele van de maatregelen zijn reeds ingegaan en andere moeten nog worden geïmplementeerd. Zo is per 1 april 2020 een verhoging van de opkoopprijs van rauwe melk ingegaan en wel op zodanige wijze dat de consument hier niet voor zal opdraaien. Ook zullen er meer goederen invoerrechten vrij en volgens de officiële bankkoers worden geïmporteerd. Voor wat betreft de export zal eerst moeten worden voorzien in de lokale behoeften alvorens toestemming gegeven zal worden om tot export over te gaan. De lokale productie zal echter moeten voldoen aan dezelfde vereisten als die voor de export gesteld worden.